werd al ontslagen bij de politie en een zorginstelling vanwege grensoverschrijdend gedrag. Toch zou een man uit Zierikzee zich hebben kunnen vergrijpen aan cliënten bij Emergus. Vandaag moest hij bij de rechtbank tekst en uitleg geven. En verder in het nieuws vandaag. Verwarring over de nieuwe naam GroenLinks PvdA. En breek de dag, tik een hartstikke duur eitje. Goedenavond. Ongepaste mailtjes, ongevraagde bezoekjes, maar ook ontucht en verkrachting. Er lijkt heel veel mis te zijn gegaan tussen een medewerker en 2 cliënten bij zorginstelling Emergus. De medewerker, een 50-jarige man uit Zierikzee, stond vandaag voor de rechter. De eis van het Openbaar Ministerie: een celstraf van 3 jaar, waarvan 1 voorwaardelijk. De man werkte in 2024 als begeleider op een van de afdelingen van zorginstelling Emergus in Kloetingen, waar mensen zitten met lange mentale en psychosociale problemen, waaronder 2 vrouwen. Zelf zegt hij dat hij een warme band opbouwde met deze vrouwen. In eerste instantie waarderen zij het contact, maar het gaat steeds verder. De man geeft hen ongevraagde knuffels en brengt ze een 1-op-1 bezoek op hun kamer. Ook stuurt de man ongepaste mailtjes met onder andere naaktfoto's. Op een gegeven moment wordt een van de vrouwen gevingerd door de man. En dat wordt nu gezien als verkrachting. Daarnaast verdenkt het OM de man er ook van ontuchtige handelingen bij de vrouwen te hebben gepleegd. Hier in de studio collega Rick Bolterik, jij was bij de rechtszaak vandaag aanwezig. Die man is dus al 2 keer eerder de fout ingegaan. Hoe zit dat? Ja, dat klopt. De man werkte eerder bij de politie als wijkagent, wel buiten Zeeland ergens. Maar daar ging hij dus allerlei seksuele relaties aan met vrouwen uit de wijk waar hij verantwoordelijk voor was. Toen de politie daarachter kwam, hebben ze hem ontslagen vervolgens. En daarna gaat hij aan de slag bij een GGZ-instelling in Halsteren. Maar ook daar komen er allerlei meldingen over hem binnen, zoals dat hij grensoverschrijdende opmerkingen zou maken, maar ook dickpics zou hebben gestuurd. En daarna wordt hij ook daar op staande voet ontslagen. Ja, veel mensen zullen dan denken, hoe bestaat het dan dat zo iemand dan toch met kwetsbare mensen aan de slag kan bij Emergus? Ja, dat is de grote vraag eigenlijk van deze zaak. Volgens de man wist Emergus van de zaak, in ieder geval in Halsteren, en is daar bij zijn aantreden een stevig gesprek over gevoerd. Later wordt ook het management nog een keertje getipt door iemand die wist van die zaak in Halsteren en die zich afvroeg hoe kan het dat die man daar aan de slag gaat. Vervolgens is er een teamdag, daar geeft de man openheid van zaken, trekt hij het boetekleed aan en ja, krijgt hij toch nog een tweede kans. En wat er dan waarschijnlijk belangrijk is, is dat de man wel 2 keer ontslagen is, maar nooit veroordeeld. En daardoor waarschijnlijk alsnog steeds een verklaring omtrent gedrag heeft kunnen krijgen. Voor die slachtoffers is het wel echt heel heftig geweest toen zij erachter kwamen dat Emergus wist van het verleden van deze man. Zij zeggen, ja, dat is een extra klap voor ons geweest en hierdoor vertrouwen wij hulpverleners eigenlijk ook niet meer. Nee, de verdachte was vandaag aanwezig. Ja, wat is dan zijn verhaal? Ja, hij zei dat hij een hele warme band met hen ontwikkelde, dat hij ook regelmatig aan hij vroeg of het allemaal oké was wat hij deed en dat ze dat bevestigen. En dat hij daardoor in die omstandigheden dacht dat het allemaal wel kon. Maar hij heeft er in die tijd eigenlijk nooit over nagedacht dat zij de cliënten waren, dat zij hulp nodig hadden en dat hij de hulpverlener was en dat die verhoudingen dus helemaal scheef waren. Nu volgt hij therapie en zegt hij dat nu wel inziet. Ja, we hebben natuurlijk allemaal heel veel vragen ook voor Emergus. Jij hebt die natuurlijk ook gehad. Wat zeggen zij? Zij zeggen dat ze op deze specifieke zaak niet in kunnen gaan omdat hij onder de rechter is en vanwege de privacy van de betrokkenen. Ze zeggen wel, ja, deze man hebben we meteen ontslagen toen we erachter kwamen. En we hebben aangifte gedaan en ze zeggen ook, er zijn allerlei procedures. Ze zijn alert op signalen van grensoverschrijdend gedrag en grijpen in waar nodig. Maar ik vroeg ze ook, ja, hoe kan het dan dat deze man alsnog aan de slag is gegaan, terwijl jullie wisten dat hij dit gedaan heeft? En daar konden ze geen antwoord op geven. Rick, dank je wel. Inwoners van Vlissingen die een kamer over hebben, kunnen zich aanmelden om die te verhuren aan een jongere die nog niet klaar is om alleen te wonen. Kamers met aandacht is dat. In een aantal Nederlandse gemeenten loopt dat al, maar in Zeeland nog niet. Het doel is om in het eerste jaar 4 kamers te vinden en in het tweede jaar moeten dat er 8 zijn. Een 47-jarige Belg wordt verdacht van het mishandelen en verkrachten van een ezel afgelopen zomer. Dat bleek vandaag tijdens een zitting bij de rechtbank in Middelburg. Het misbruik gebeurde op een kinderboerderij in Klingen. De ezel heeft de mishandeling niet overleefd.
Het Urban Sportpark in Goes is volgens de initiatiefnemers een groot succes. Al meer dan een jaar kunnen urban sporters zoals BMX'ers, freestyle steppers en skateboarders er helemaal losgaan. Dus je merkt echt dat het een hele bruisende hotspot is waar vooral op zomerse mooie dagen heel veel in de weer is. Jong en oud komen bij elkaar om samen te sporten en ook van elkaar te leren. Je kan het een beetje zien als een grote community. Vanuit onze community doen we ook een paar evenementjes hier, een paar workshopjes organiseren. Een beetje heel goed actief te houden, zeg maar. Ik kom hier, denk ik, misschien 2 dagen in de week niet. En dan de rest wel dus. Superleuk, ouders komen mee met de kinderen. Het is echt een plek om samen te komen, om te genieten. Zonder problemen, zonder ruzies, zonder wat dan ook. En ook vanmiddag was het er weer hartstikke druk. Was er eerst de onduidelijkheid over of het nou GroenLinks PvdA was of PvdA GroenLinks. Met de komst van de nieuwe naam Progressief Nederland, afgekort tot PRO, lijkt de verwarring over de namen van de lokale afdelingen compleet geworden. En van afstemming onderling lijkt ook geen sprake. Welkom thuis bij Progressief Nederland. Eén partij, één naam, zei Jesse Klaver een week geleden. Maar in Zeeland is dat niet zo makkelijk. Want iedere fractie van GroenLinks PvdA kiest, al dan niet noodgedwongen, voor een andere vorm van de naam. Dan is het eigenlijk, kort gezegd, een puinhoop. Bij de gemeente is het op zijn minst problematisch te noemen. In Goes wordt het PRO. In Hulst wordt het PRO. En op Noord-Beveland wordt het PRO. Maar in Rijmerswaal wordt het PRO-Rijmerswaal. Net als in Terneuzen, daar wordt het PRO-Terneuzen. Om het nog verwarrender te maken, in Veren wordt het GroenLinks PvdA. Net als op Schouwen, daar is het ook GroenLinks PvdA. Maar we zijn nog niet klaar. In Sluis zijn GroenLinks en de PvdA nog steeds onafhankelijke partijen. Dus daar weten we helemaal niet meer wat het wordt. Het is wennen. Een fusie is net als een huwelijk. Dat is aan elkaar ruiken, aan elkaar proeven en wennen aan elkaar. De allergrootste verwarring zit in Vlissingen. Want daar bestaat namelijk al een partij Pro-Vlissingen. Kijk, en als ze nu Pro gaan heten, wekt dat wel een beetje verwarring bij de mensen. En ook in de raadzaal lijkt me het niet echt handig. Dus zal de fractie in Vlissingen met een andere oplossing moeten komen. En dat probleem speelt op meer plekken in het land. Het zijn er niet tientallen, maar het zijn er toch wel 20, 30, denk ik. En zoveel verschillende variaties op één naam is niet goed voor een merk, zegt merkdeskundige Perry Kentin. Ik kan het even niet meer volgen zelf ook, moet ik eerlijk zeggen. Maar heeft u nog wel een tip voor ze vanuit uw vak? Ja, mijn tip zou zijn helemaal opnieuw beginnen, maar dat is dus niet meer mogelijk. Nu is het vooral, denk ik, repareren. Bent u er nog? Want we hebben er namelijk nog eentje. De Statenfractie in Provinciale Staten heet nu PvdA GroenLinks in plaats van GroenLinks PvdA. En zij gaan ook voorlopig nog niet Pro-Zeeland of Progressief Nederland-Zeeland heten. Ja, wij houden de oude naam nog even aan. En dat heeft enkel en alleen te maken met dat we zorgvuldig die naamsovergang willen doen. Want we willen wel zo snel mogelijk over naar de nieuwe naam van Progressief Nederland. En dat zal rond de zomer zijn. Vermoedelijk in juni, wanneer de naamsverandering officieel wordt gemaakt tijdens een congres. En misschien is dat dan het moment dat alle partijen in Zeeland Pro gaan heten. Heel Zeeland? Nou ja, niet in Vlissingen. Er was drukte op de A58 vandaag vanwege de werkzaamheden aan het slechte asfalt ter hoogte van Krabbedijken. In combinatie met het begin van het paasweekend zorgde dat voor file. Vanaf 7 uur vanavond wordt er opnieuw aan het wegdek gewerkt. Morgenochtend zou de weg dan weer helemaal open moeten zijn voor het verkeer. Hey Floor. Dit is Floor. En Floor komt uit het Nollebos en die bleek zwanger te zijn. Dus die is hier bevallen van 3 kleintjes. Het voorjaar komt eraan en dus worden er weer meer konijnen gedumpt in Zeeland. Vaak worden ze aangeschaft als impulsaankoop. In dierenwinkels ziet het er natuurlijk hartstikke schattig uit, die kleine dingetjes. Zeker nu, straks wordt het weer Pasen, dan wordt het vaak als een soort cadeautje gegeven. Maar het is absoluut geen speelgoed, want er zit heel veel zorg aan. Dierenartskosten en konijnen hebben echt wel speciale zorg nodig qua voeding en ook medisch onderhoud, zeg maar.
Omdat er geen konijnenopvang is in Zeeland, besloot Samantha Tax zelf in actie te komen. Ik rij ook op de dierenambulance en mijn eerste konijn wat ik ving was al een probleem van ja, waar moet dat naartoe? En toen ben ik dat zelf op gaan vangen en dat is eigenlijk een beetje uit de hand gelopen. Ik heb er nu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Ja, 13. Een aparte wedstrijd dan voor de voetballers van Goes gisteravond. Die moesten een restant van 42 minuten spelen nadat half februari het duel met FC Rijnvogels gestaakt was vanwege de hevige sneeuwval. Rijnvogels was destijds al op een 0-1 gekomen. Nu maakt Mitchell de Nooijer al vrij snel de 1-1 na een stormloop op het doel van de ploeg uit Katwijk. Maar Rijnvogels trekt dan vervolgens weer aan het langste eind door de treffer van Maxime van der Meer. En Goes verliest dus alsnog en blijft in degradatie zorgen. Hetgeen wat we voor ogen hadden, dat pakte denk ik goed uit. We wouden een vroege goal maken, vol op de aanval gespeeld. En dan pak je die goal en dan moet je eigen daarna belonen om die tweede binnen te schieten. Dat lukt dan niet. En dat is dan wel een beetje het verhaal wat ons achtervolgt de afgelopen weken. Ja, want dit is al de 4e wedstrijd op rij zonder overwinning. Goes staat daardoor nog steeds 12e in de 3e divisie. 35 miljoen, zoveel eieren eten we in Nederland tijdens de paasdagen. Dat komt dus neer op zo'n 2 per persoon. Een duur feestje, want eieren zijn behoorlijk prijzig geworden. Eieren zijn flink duur geworden. Vergeleken met 5 jaar geleden kost een ei nu zo'n 40% meer. Dat is vooral te wijten aan de internationale druk op de markt. Er is gewoon echt gebrek aan eieren. Er is schaarste. En dat voornamelijk denk ik gevolg van de vogelgriep. En dat zie je ook terug in de prijs. Ik denk dat onze prijzen een beetje rond de 10, 12 cent lagen een jaar of 5 geleden. En die zijn nou gewoon richting of net rond de 20 cent. Eieren blijven gewild, ook nu ze duurder geworden zijn. Ja, wij moeten nu prijzen hanteren die we waar we zelf ook helemaal niet blij van worden. En toch zie je wel dat de mensen het accepteren en volop eieren blijven eten blijkbaar. Want we zijn gewoon leeg. Er was vrij veel bewolking vandaag met soms een beetje ruimte voor de zon, hier en daar wat lichte regen en een stevige zuidwestenwind vanmiddag. Morgen zon, maar ook bewolking, plaatselijk opnieuw wat lichte regen. In het paasweekend is vooral de maandag de beste dag en helemaal komende dinsdag wordt zonnig en warm. Tot zover Zeeland Nu voor vandaag. Het laatste Zeeuwse nieuws en natuurlijk ook het actuele weerbericht vind je altijd online in onze app en ook op omroepzeeland.nl. Ik wens u een heel mooie vrijdagavond en een goed paasweekend.